echt al de beste wint. Dan mag ik jullie een hele fijne, gezellige, leuke middag toewensen. En ik mag jullie alvast, en ik hoop dat het gemeentebestuur en meneer Kwaaknet vast uitnodigen als ik op het eind van het jaar een keer afscheid neem. We zijn allemaal welkom om een pintje te pakken op kosten van de gemeente, oftewel op kosten van de wijn. Hartelijk dank en ik wens jullie een hele fijne dag toe, voorzitter. We hebben best wel veel last gehad van het weer. Het valt niet mee om met 30 graden, 35 graden een zeskamp te bouwen. Maar we hebben het toch weer voor elkaar gekregen. Het is morgens vroeg beginnen tot 's avonds laat doorgaan. Er zijn de momenten dat het altijd toch te werken is. Het is middags veel gezwommen in plaats van werken. Maar alles is op tijd af, dus hartstikke mooi. Met de mini-zeskamp enorm veel maatregelen getroffen om voor elkaar te krijgen dat toch te doen was voor de deelnemers. We hebben meerdere sproeiers op stijgers geplaatst zodat deelnemers altijd in de hap bleven. En daardoor zijn er geen gekke dingen gebeurd en is het super verlopen. Het hele weekend behoorlijk wat deelnemers. De mini zeskamp 340 deelnemers. Dat is jeugd van 10 tot 16 jaar. De grote zeskampen hebben 300 deelnemers. En deelnemers vanaf 16 jaar. We hebben dit jaar twee nieuwe proeven. Een kabelbaan met, van 7,5 meter hoog. Die kabel dan moet de deelnemer omhoog trekken. En dan boven naar de kabelbaan kan er gescoord worden. De deelnemer wordt weer naar beneden gelaten en daarna weer omhoog getrokken. En zo 5 minuten lang. De andere nieuwe proef is met je oren water vangen. Daarbij lopen ze geblinddoekt onder de waterstraal door. En daar vangen ze het water op met afwasbakken. Die ze moeten liggen in een ton. En dat valt natuurlijk niet mee zonder dat je wat ziet. We willen via deze weg natuurlijk ook sponsoren bedanken. Zonder sponsoren kunnen wij geen zeskamp bouwen. Het zijn behoorlijk grote proeven en daar moet er toch altijd een sponsor bij betrokken zijn. En daar zijn we hier in Begijk hartstikke trots op en bij deze bedankt.
Vanavond is een prijsuitreiking en natuurlijk nog een feestavond om alles af te sluiten. Voor ons als KPJ, maar ook voor de deelnemers die de hele dag hard gewerkt hebben. En op deze manier sluiten we de zeskamp af.